dat mevrouw, dat... meneer. Nu even niet, Fien. Maar mevrouw, maar... meneer. Zo dadelijk, Fien. Maar mevrouw. Ja, wat is er? Er ligt een lijk in de badkamer, mevrouw. Maurice, ga jij eens even kijken. Ja, dank je feestelijk. Ga zelf kijken. Nee, ik kan niet tegen lijken. Ik ben allergisch voor lijken, zegt de dokter. Maar, Fien, luister eens. Fien. Ah! Er ligt inderdaad een lijk in de badkamer. Oh, zie je wel? Ik zei het toch? Het is een onbekende, een man. Oh, ik ga naar de keuken. Ik moet een borrel hebben. Oh. U moet naar het toilet, mevrouw. Ja, dat kan. Dat is de tweede deur daar links. Maar past u wel op dat u niet struikelt over dat lijk dat daar ligt? Ja, een lijk, ja. Ja. We leggen daar gewoonlijk een lijk neer. Ja, gewoon voor de gezelligheid. Begrijpt u wel? Dat is decoratie. Wat zegt u? Nee, dat gaat niet stinken. Nee. We leggen daar iedere 2 dagen een vers lijk neer. Marie, stop met die onzin. Dat iemand het weglegt. Snap je, Fien? Van ergens, mevrouw. Je bent een trouwe ziel, Fien. Je verdient echt een hoger loon. Oh, dank u, meneer. Ja. En dat krijg je ook, Fien? Ja. We moeten iets bedenken. Fien, zeg eens wat. Oh, ik heb de zak gekregen. Ja, maar... Fien. Je bent weer aangenomen. Wie is nou precies Gladderson? Ja. De meest gezochte inbreker van het land. Op zijn aanhouding staat een beloning van 20.000 euro. Dood of levend? En ik heb hem gevonden. Dood. Dat valt nog uit te zoeken, juffrouw. Agent, die beloning van 20.000 euro, die moet van ons zijn. Een goed idee, inspecteur. We delen de premie. Een heel goed idee, inspecteur. Maar dan moeten we het wel goed aanpakken, agent. Jullie hebben allemaal Gladderson vermoord. En de rechter gaat bepalen hoeveel jaar cel jullie hiervoor krijgen. Huh? Cel? Ik dacht dat er een beloning op stond, dood of levend. Oh, en die krijgen jullie ook. In de gevangenis. Alleen die 20.000 euro, ja, die zullen jullie wel met z'n vijven moeten delen. In de gevangenis? Inspecteur. Wat nu weer, agent? Het lijk is verdwenen, inspecteur. Oh. Wat bedoel je? Ja, verdwenen, voetsie, weg. Verdwenen. Hoe moet ik het anders zeggen? Dat kan toch zo niet, hij kan toch niet verdwenen zijn. Let's have a look. Stilte! Zitten! Ik denk dat hij niet bewust, of dat hij niet dood was, maar bewusteloos was. Dat hij weer bij is gekomen en door het toiletraampje naar buiten is geklommen. Eind goed! Al goed! Uit een lijk in de badkamer. Thank you.